We never thought you would be a traitor. Always agreeing, saying something else later. You never really did anyone a favor by ignoring every beat of the drum. Nou ja, zo toen we hier kwamen doorheen, dat was in 85 een beetje. En, nou ja, de eerste 4 jaar hier eigenlijk geen tijd om dingen te doen met beesten. Dus toen hebben we in Flevoland een keer geiten jongen. Zelfs aan mijn huis hier achter me in dat. En dat was een geiten maar lang hier, grote horens. En nou, een hele mooi wipneusje, een mooie kop. Dat zijn mooie geiten die in het natuurgebied rennen. En dat zijn geiten die nou ja, eigenlijk waarbestendig zijn. Wat voor geiten ben het? Dat zijn de Nederlandse landgeiten. En dat naast huis, dat zijn de bokken dan. En ja, die gebruik ik dan voor de dergerij. En waarom vind je nou juist deze guide zo mooi? Nou, deze geiten zijn mooi. Hè. Du hast meisje met Nederlandse ras, dus het inheemse. Het is helemaal, het staat naast bij de natuur. Het is een hike one. Die heeft nou maar aardig druk. Ja, dat had het druk. Maar ik had het nou eigenlijk in een week tijd had ik de geiten. Hè. Dan ging ik dan letter de oren drukken bij de man. Maar meestal probeer ik ook een bokken bij door. Nou, dan wordt het meestal uit de bokken bier in, dan wordt het nou ongeveer een week. Nou, en dan ben eigenlijk ook al een geiten bereikt, dacht ik. Eigenlijk binnen 14 dagen. Ben je als leefhaver tevreden? Ik had er 4 geitjes bij en ben er ook een bokjes bij, maar dat is het niks. Met de bokken ben ik tevreden. Maar nee, het lijkt het nou goed. Met mooie kleurtjes bij. Het lijkt me een beetje op een high-tech. En dat is mijn bedoeling, een beetje blauw-grijs. Alleen nog is het altijd even nou als je wat het wordt.